Niet leren is stilstaan en stilstaan is achteruit gaan. Kijk, dat moet je zeggen. Lars, goedemorgen. Goedemorgen John, welkom bij Brainport Assembly. Wat gebeurt hier al zoal, hier binnen? Brainport Assembly is een assemblagebedrijf en dat houdt in dat wij spullen van onze klanten krijgen aangeleverd en die bouwen wij allemaal samen en daar maken we hele mooie producten van op hun specificatie. 80% van de mensen die hier werken zijn mensen die vanuit de participatiewet of vanuit de sociale werkvoorziening komen. En hoeveel mensen werken hier? We zijn op dit moment met 20 mensen en voor komend jaar hebben we zeker een doelstelling om tot 40, 50 mensen door te groeien en daarna een stukje verder. En hoeveel van die mensen zijn 50 plus? In totaal hebben wij op dit moment zeker 6 mensen aan het werk die 50 plus zijn. Wat gebeurt hier zoal? Ja, hier zijn we dus laadpalen aan het assembleren. Dus laadpalen voor auto's te kunnen laden. En, dat maar dan moet je dus echt, sorry dat je onderbreekt, nee, maar dan moet je dus echt technisch onderbouwd zijn. Ja, hier heb je een stukje technische kennis voor nodig, maar dat is ook waar wij dus de mensen op selecteren. Hè. We hebben 3 facetten wat belangrijk is bij mensen die we aannemen, de teamleiders. En als 2 van die 3 al aan voldoen, dan brengen wij die 3e wel bij. Dat is geen probleem. Hoi, John. Goedemorgen. Hallo. Goedemorgen, John. Hoe lang heb je thuis gezeten? Exact 3 jaar. 3 jaar? Ja. En heb je niet tijden gehad dat je dacht van, hoor ik er niet meer bij? Wie ben ik nog? Ja, wat je heel veel merkt is dat ze toch wel wat jongeren willen hebben. Sommigen zijn in die eisen absurd, want die willen eigenlijk liefst 16 jaar hebben met 200 jaar ervaring en 12 diploma's. Ja. Toen heb je gesolliciteerd bij Lars. Wat maakt Lars anders dan in de andere gesprekken die je gehad hebt? Ik denk dat Lars open staat voor mensen gewoon en niet van, er komt de 50-jarige aan. Wat is jou het meest bijgebleven vandaag? Ja, ik denk dat dit bedrijf een fantastisch voorbeeld is voor andere bedrijven. Dat men vooral kijkt naar de kwaliteit en niet naar de leeftijd.